Hey,
Hallootjes allemaal, welkom weer bij een kerstverse nieuwe livestream en op mijn kanaal natuurlijk. En bij de laatste stream van dit jaar. Ja, het waren in het begin van deze video even wat technische mankementen, maar als het goed is zou alles nu weer goed moeten lopen. Ik hoop dat jullie leuke kerstdagen hebben gehad. Ik ben echt fucking druk geweest. Ik zou eigenlijk vrijdag... Zeg ik dat goed? Ja, vrijdag zou ik eigenlijk nog een streampje die deur uit doen. Elder Scrolls Online. Maar toen was ik eigenlijk een soort van vergeten dat ik met de maat had afgesproken. Dus die heb ik toen maar gecanceld, die stream. En toen dacht ik van, nou ja, oké, dan zijn er dit jaar geen streams meer. Maar nu zag ik toch een plekje nog om alsnog een laatste livestream van het jaar te doen. En de laatste stream die ik heb gedaan, dat was donderdag. Met Tomb Raider 1. Die hebben we toen helemaal uitgespeeld. Die avond. / nacht. Dus dat is ook alweer een mooie mijlpaal op mijn kanaal. En verder, ja... leuke kerstdagen gehad. Dat heb ik allemaal gedaan. Zaterdag toen kwam mijn vriendin naar me toe. En toen zijn we samen naar mijn moeder toe gegaan. Zouden daar kerstavond, eerste kerstdag vieren dan. Dus dat hebben we gecommet met z'n allen. En lekker wat drankjes erin gegooid. En verder... Ja, toen wilde mijn zusje op een gegeven moment geslapen. Ik moest op de bank slapen, beneden in de woonkamer. En ja, we wilden eigenlijk nog doorgaan, weet je wel. Mijn vriendin en mijn broertje en ik. Maar ze wilde echt gaan slapen, dus op een gegeven moment moesten we een eind aan breien. En toen zei ik zo van, oké, dan doe ik nog eventjes een half glaasje. Dus toen heb ik nog een half glaasje drank naar binnen gewerkt. Toen gaan slapen. Toen de volgende dag met mijn vriendin naar haar ouders toe gegaan. Daar nog eens een keertje gecommet. Dus mijn buik die kan wel goed uitpuilen nu. Ja. Nou ja, goed. En toen maandag... toen ben ik naar een maat van mij gegaan. En die was in Zeewolde. Want daar wonen ook wat vrienden van hem en zo. En dus zijn we ook naar een vriend van hem toe geweest. Dan zouden we een avondje lekker muziek luisteren, zuipen. Nou, dus dat was ook heel gezellig. Ja, dat is echt een playlist met allemaal verschillende nummers. Voornamelijk dik stevige metal natuurlijk. En toen heb ik die avond iets van 13, 14 bieren op. En gewoon door. Toen ben ik bij die maat van me blijven slapen. En ja, toen de volgende dag weer terug. Van Zeewolde naar huis, 2,5 uur. Maar ja. Gelukkig ging die maat van mij ook mee, want die ging weer naar zijn eigen huis, zeg maar. Want ja, hij was bij zijn moeder in Zeewolde dan. Dus we hebben een stuk samen gereisd, dus dat was ook wel chill. Nog een beetje kletsen en zo, weet je wel. Dan zit je ook alleen maar met een headset op, een beetje muziek te luisteren. Ja, en verder...
heb ik verder gedaan? Ik heb nog geleerd voor een examen. Vanuit mijn opdrachtgever. Dan ben ik dan ITIL aan het leren. Dat zijn dus eigenlijk... krijg je eigenlijk hele uitgebreide informatie over alle processen van binnen de IT, zeg maar. En daar krijg je dan dus een examen over. Ik heb vandaag flink zitten stampen, zitten leren. Ja. Nou, dan wil ik morgen even kijken of ik die examen kan halen. Dat zou wel tof zijn. Want maar mijn opdrachtgever die belde mij in één keer maandag van... het bedrijf waar hij werkt is dan misschien wel dicht. Maar ja, dan kun je gewoon leren in die tijd. Ik had zoiets van, oh shit. Ik heb deze hele week al volgepland staan. En hoe moet ik het doen? Ik dacht bij mezelf. Nou, komt uiteindelijk wel goed. Nou ja, zoals gezegd, dus dit is dan de laatste stream van het jaar. Want morgen dan heb ik, dus dat examen wil ik dan gaan doen. Dan ga ik 's avonds met mijn vriendin naar mijn vader toe. Om daar nog een soort van late kerst te vieren of zo. Nog even lekker te schaften. Ja, en dan vrijdag... Dan ga ik weer met mijn vriendin naar haar ouders toe om daar oud en nieuw te vieren. En dan zondag weer terug en dan zit een soort van vrije weekje zitten dan alweer op. Ja, dan kan ik daarna weer lekker aan die arbeid. Oh ja, en voordat ik het spel start, zou ik ook nog een soort van round-up doen, zeg maar, omdat dit dus eigenlijk de laatste stream van het jaar is. Om even terug te blikken op van, wat heb ik dit jaar al allemaal gehaald? Wat hebben we allemaal gedaan? Ik denk van ja, dat is wel leuk om te doen. Dan krijgen jullie ook nog een beetje inzicht in wat ik allemaal heb gedaan dit jaar. Of tenminste, wanneer ik ben begonnen met streamen, dat was in september, meen ik. Halverwege september, dacht ik. Ook voor nieuwere followers, zeg maar, die niet echt het begin hebben meegekregen van toen ik echt startte met mijn kanaal. Dus zoals ik al zei, halverwege september moet dat ergens geweest zijn, denk ik, dat ik ben begonnen met streamen. Toen begon ik met Mirror's Edge. Al een iets oudere game, zeg uit 2009. Heb ik ook in het jaar dat die uitkwam, heb ik die toen gespeeld. Maar dat was dan ook de enigste en laatste keer dat ik hem had gespeeld. En ik had zoiets van, welke game is nou leuk om mee te beginnen op een stream, weet je wel. En toen heb ik toch maar voor, voor Mirror's Edge gekozen. Ik denk van is gewoon een beetje neutraal, zeg maar, weet je wel, om gewoon in te komen. Want ik had wel gelezen van je moet niet met dikke games gaan starten, weet je wel, die iedereen speelt. Want daar kom je gewoon niet voor in de eerste lijsten, zeg maar. Dus vandaar mijn pick toen voor Mirror's Edge. Ik dacht van is toch een leuke game. En toen gebruikte ik, daar had ik ook nog trouwens problemen mee, jongen. Want toen gebruikte ik nog andere opnamesoftware. Of streamsoftware, moet ik eigenlijk zeggen. Dat was altijd gezeik, jongen. Ik weet niet meer precies wat het was. Volgens mij dat het geluid deed het niet. En
ja, dat kon ik ook niet controleren of zo. Want want dan keek ik in die software en dan stond er dat hij perfect het geluid opnam en zo. Als dan een stream aan het terugkijken was zo van, er is geen geluid. Of dat iemand op een gegeven moment in de stream het zei, weet je wel, van, waar is je geluid, man? En toen ben ik op een gegeven moment toch gaan kijken, verder moet ik toch maar eens even andere software gaan gebruiken. En toen ben ik dus mijn Streamlabs gaan gebruiken op een gegeven moment. Nou ja, daar ben ik sindsdien ook altijd bij gebleven. Goede software, heel makkelijk te configureren. Dus op een gegeven moment had ik die game op normal gespeeld. Want dan moest je dus eigenlijk doen om hard te unlocken. Maar ja, die normal mode, dat was dus een beetje fucked up. Nou, toen op een gegeven moment had ik dus die Streamlabs. En toen ging ik dus met hard beginnen. Ik denk van, nou, dat is dan op zich ook wel leuk, weet je wel, om dan meteen goed op hard door te gaan. Nou, dus toen op een gegeven moment Mirror's Edge uitgespeeld. Battlefield 3 ben ik ook gestart, omdat ik de Battlefield-serie wilde spelen. Gaan we overigens ook nog steeds mee verder, hoor. Want Battlefield 3, die heb ik nu uit. Hebben we dus uitgespeeld. Dat was de eerste game. Nee, tweede game van het lijstje die ik uitspeelde. Even denken. Ook overigens op hard. Ja, eigenlijk alle games die ik doe vind ik leuk om op de hoogste moeilijkheidsgraad te spelen. Mits het niet te moeilijk wordt, zeg maar. Maar tot nu toe gaat het best lekker eigenlijk. Ja, goed, dus Battlefield 3 toen uitgespeeld. Dus denk ik 2 maanden terug. En binnenkort gaan we gewoon verder met Battlefield 4 ook. Jullie zullen denken van, goh, waar blijft die nou? Maar die gaan we er binnenkort in gooien, dat komt goed. Even denken, ja, tussendoor ook nog wel eens zo Phasmophobia, Fall Guys gedaan met mijn groepje vrienden. Wat ook voor heel veel leuke content zorgde. Wat hebben we nog meer gedaan? Van Far Cry ben ik de serie begonnen. Far Cry 1 heb ik ook inmiddels uitgespeeld. Op Realistic. Dat was de hoogste moeilijkheidsgraad van Far Cry 1. Dus door die campaign zijn we ook best wel snel erin gegaan eigenlijk. Nu bezig met Far Cry 2. De Tomb Raider serie zijn we begonnen dan. Ik had op een gegeven moment een poll lopen. Dat jullie konden voten van welke gameserie willen jullie zien. Dat ik speel, zeg maar. Daar kwam dus de Tomb Raider serie uit. Ik kan nog niet gek veel stemmers of zo, hoor. Maar een aantal. Maar ja, goed, ik ben natuurlijk ook nog maar klein, hè. Dus ik was al lang blij dat er toch wat gestemd werd. En het was eerst nek aan nek, Tomb Raider met The Witcher. En uiteindelijk heeft toch de Tomb Raider serie van The Witcher serie gewonnen. Dus zodoende was ik begonnen aan Tomb Raider 1. Die heb ik dus donderdag uitgespeeld. Met alle secrets en geen medkits te gebruiken. Dus daar was ik best wel trots op. Dus binnenkort gaan we ook starten met Tomb Raider 2. Dus sowieso, dat zijn toch wel iets van, even kijken, Mirror's Edge, Battlefield 3, Tomb Raider. Oh ja, Dark Messiah heb ik ook nog gespeeld. Ook op de hoogste moeilijkheidsgraad, hardcore. Hele sicke game. Die heb ik ook gespeeld toen die uitkwam. Op de dag van release heb ik die toen gekocht. En op een gegeven moment dacht ik ook van, dat is ook leuk om te streamen eigenlijk. Gewoon zo'n soort van battle simulator game, weet je wel. Wanneer dat allemaal eigenlijk een beetje, waar het eigenlijk allemaal een beetje begonnen was, zeg maar. Ja, je kon een beetje je eigen pad kiezen of een zwaard vechten, je magie gebruiken. En
En gewoon een goed verhaal. Vette, bloederige graphics, weet je wel. Slow motion, ja, was gewoon sick. Dus ik dacht van, het is ook vet om die er tussendoor in te knallen. Nou, dus die heb ik ook uitgespeeld op hardcore. Dus dat zijn er 4. 4, zeg ik dat goed? Mirror's Edge. Battlefield 3. Far Cry 1. Dark Messiah. Tomb Raider 1. We hebben 5 spellen al uitgespeeld in die paar maanden. Best lekker. Ja, goed. En wat wordt het vooruitzicht? Dat is natuurlijk ook wel interessant om te weten natuurlijk. Wat jullie het komende jaar kunnen verwachten eigenlijk. Ik heb nog niet echt heel veel verwachtingen of zo. Maar als ik het zo'n beetje inschat van wat ik allemaal wil gaan doen. Natuurlijk allemaal nieuwe followers erbij krijgen. Misschien wat subbies, donaties, weet ik veel. En qua games. Ja, we gaan sowieso natuurlijk door met de series waar ik mee bezig ben. Dus Battlefield 4, daar gaan we dus binnenkort een slinger aan geven. Tomb Raider 2, daar kunnen we mee starten. Want Tomb Raider 1 is nu klaar. Of ja, ik ga eerst nog trouwens die uitbreiding doen. Unfinished Business. Want van Tomb Raider ga ik natuurlijk alles erop en eraan spelen. Dus de uitbreidingen. Noem maar op. Dus eerst de uitbreiding nog. Unfinished Business. En dan gaan we door naar Tomb Raider 2. Van Prince of Persia hebben we nog The Two Thrones. En dan is eigenlijk... ja, ik weet nog niet zeker wat ik ga doen. Of dat ik dan ook nog de 2008 versie speel. En The Forgotten Sands. Misschien wel leuk om te doen. En dan daarna wil ik eigenlijk starten met de Assassin's Creed serie. Om die... om al die delen op 100% gewoon uit te spelen. Ik bedoel, ben je wel 80 tot 100 uur bezig of zo. Maar ja, dat is nog steeds gewoon een... hoe moet ik dat zeggen? Een soort van droom die ik waar wil maken of zo. Dat is wel vet. En verder qua games... weet ik het eigenlijk nog niet zo. Misschien gooien we nog een keer de Stalker-serie erin. Want Stalker 2 die komt er ook natuurlijk aan volgend jaar. Wat zijn dingen die ik nog steeds op mijn lijstje heb staan? Ik heb ook nog... Hellblade 1, die zou ik ook nog steeds willen spelen. Er is laatst een patch van uitgekomen met RTX, met raytracing graphics. Dus lijkt me ook wel vet om die te doen. En verder, ja, ik zal ook vast nog wat door het jaar heen. Zo nu en dan ook wel polls eruit doen van welke game of welke gameserie willen jullie mij zien spelen, weet je wel. Dat jullie weer kunnen stemmen, want ja, dat is gewoon wel leuk. Om games te spelen waar jullie ook op stemmen, zeg maar. Van die gameserie of die game, jongen, die moet je gewoon spelen en wij gaan kijken, weet je wel. Ja, that's no problem. Maar goed, dus dat was een beetje de round-up van 2021 en het vooruitzicht naar 2022.
Dus ik heb er heel veel zin in. En gaan we nu maar eens eventjes Elder Scrolls Online starten. Zal ik eventjes mijn stream title even aanpassen. Naar Elder Scrolls Online. Update. Kijk, en dan schakelen we even over naar de live scene. Hopsakeetje. Ik zal mijn telefoon even op stil zetten, anders dan... elke keer een getril. Dat is ook zo wat. Nou, there we go. Oh, zeker nog een update of zo, of niet? Oh, nee, valt mee. Oh, ik moet trouwens ook nog even één dingetje even aanpassen. Deze. Zo. Zo, nou. Daar gaan we, jongens. Even kijken waar ik ook alweer zat. Zaten level 16, Knife Ear Grotto. Oh, dat kan wel kloppen. Volgens mij waren we op zoek voor Tarn naar iets. Ik weet alleen niet meer precies wat. Volgens mij moesten we daar Tarn nog aantreffen in die Knife Ear Grotto. This place smells worse than the harborage. Nou, dan gaan we eens even kijken. Dan zal ik hem eens eventjes op deze zetten. Search for information in Knife Ear Grotto. Kijk, die zijn allemaal helemaal kapot. Scheelt weer. Nou, daar kan ik het beste denk ik hier naar boven gaan om voor informatie te zoeken. Zo. Oh, deze daar heb ik niks aan. Wacht, welk ding heb ik? Oh, ik heb nou een healing staff. Ik moet eigenlijk gewoon een flame staff hebben.
Kijk, hier hebben we een speaking stone. Kijk wat hij doet. You will not break me, king of worms. I can and I shall. Where is the amulet of kings? You cannot break the will of a son of Yakuda. I spit on you. So, Sai Sahan is alive and he has not been broken. An important piece of the puzzle to be sure, but where is he being kept? The Duchess of Anguish. It became necessary to relocate Sai Sahan when it became clear that standard interrogation techniques would not work. His will is very strong, no doubt forged during the years he spent training in solitude, attempting to restore the ancient Yakudan art of sword singing. Despite his utter failure to manifest the spirit swords, a task that came as naturally as breathing to the ancient masters, Sai Sahan maintains an unusually strong sense of self. When it was determined that he could resist or outright ignore physical pain, I had him relocated from the dungeons beneath the Imperial City to a location that might be better suited to break his will and extract the information I seek. My contacts among Molag Bal's Daedric servants were receptive to the suggestion after all. It had been years since any of them had the challenge of breaking a subject with such a strong will. The lovely Duchess of Anguish had a touch that is like razors against the flesh. Her voice sears the mind and soul, her lips are coated in venom, and her intellect is as sharp as her tongue. She practiced her art for uncounted centuries, and I am confident she will extract the information from the Red Guard without killing him. I suppose the Red Guard will need to be disposed of when this is over. Once the information is mine, perhaps I will give him to the Duchess as a gift. She will almost certainly kill him, I think, but first she will enjoy him as a plaything for many long years. The Will of Drulsala. Subordinate Dromora. Hear and obey the will of Drulsala. Drulshasa. We are strong, we despise the weak and hate the frail. And we abhor the mortals most of all because they are both weak and frail. The weak must be punished by the strong. It is our calling, and it is the order of our Lord and Master Molag Bal. Find mortals, capture but do not kill them. They must be alive when we sacrifice their wretched souls to Molag Bal. Do not fail me or you shall suffer in place of the mortals. Do this because I command it. Nice. Oké, nog een paar bookshelves. Oh, one hand and shield increased to 2. Skill line gained. Nice. En wat doet deze dan? The Lost Islands of Old Yokida. Attributed to Hazadia, Sea Queen. I remember Lost Yokida. I remember all her great islands. I remember Samara. Indeed, I had a husband there. Samara, low, lush, welcoming, with many harbors warm and sweet of fruit. Tamus was much like his island. Long and long we abided there in loving leisure until the tides of the Sea of Pearls drew me away from him. I remember Kanesh. Indeed, I had a husband there. Kanesh, tall, volcanic, harsh, but strong and blazing with inner heat. Yashgir was much like his island. We exploded together, with liquid heat but petrified as we cooled. The Azurian called me from his arms at last. I remember Yath. Indeed, I had a husband there. Yath, yagged, arid, rugged, magnificent, with clear views from a spine like steel. Safadin was much like his island. He pulled me up on a charger to ride by his side, and together we explored every terrain. One day he rode off over a ridge and was gone, and once again I returned to the sea. I remember Akos Kazas.
Indeed, I had a husband there. A Koskazaz, biggest of all, ruler and rebel, moody and many-sided, gentle and brutal. Osnar was much like his island. There I stayed longest of all, and together we fought wars, reared children, and built the city of Totembu. But even there, one day I scented the east wind from the Abyssinian. And though by then my hair fell iron grey to my waist, I returned at last to the sea. I remember Yokuda. Wel een interessant verhaaltje. Ook echt al die eilandjes zo bezoeken. Alrighty, dan hier naartoe denk ik. Hij kan beter trouwens. Zo. Ja, hier kwam ik wel vandaan volgens mij, maar hier zit zo'n Sky Shard. Die kan ik wel meteen even meepakken. Dat dacht ik eventjes dat ik dat leuk kon doen. Dan ga ik toch even zo. Dan ga ik maar hier naartoe. Zo, kom maar hier, popjes. Hoppatee. Nice. Oeh, kijk, deze is wel nice. Deze heeft betere armor en is ook gewoon light. En we hebben hier nog een kistje. Hopsakee. Kijk, krijgen we nog een betere hat. Nice. En we krijgen een malachite shard. 10 of these items can be refined into malachite, which is used to make glass equipment. Ooh. That's very handy. Nou, gaan we eens even kijken, jongens. Want dat betekent dat ik en deze kan equippen. En deze. Nice. Oké, maken we die nog even dood. Hopsakee. Shot magic. Horror of Castle Xia. Ja, dat lees ik allemaal nog een keertje voor. Dat moet je hier niet doen, want dan word je elke keer eruit gehaald omdat die beesten elke keer terugspannen. Hier, hopsa. Lekker flamberen die hap. Daedric artifact. The ancient pot or urn from Nifia Grotto might be worth something to the right buyer. Ooh, talk to Aurelian the Scholar. Kijk, dan hebben we hier nog een Speaking Stone. Unbreakable Red Guard. Chimel Adabar,
The amulet of the kings of glory. An artifact of the divines. A badge of office for the ruling emperors of Cyrodiil. And the key to my ascendancy. Yet it eludes me. Exploiting its power to bring about the calamity of our age was intoxicating. It made me aware of the limitless possibilities available to one strong enough and fearless enough to use it to achieve his own ends. The amulet has the power to create or destroy, but it also has the power to undo the damage caused by the soul burst, to mend the tear in the barrier between Nirn and oblivion. I must recover it before some fool fixes that which must remain broken. He knows of our plan to use the amulet to set things right. We must rescue Sai Sahan before he can be broken. Wordt de race tegen de klok dan? For all his self-doubt, Sai Sahan has proven monstrously difficult to break. Perhaps the years of physical training he endured to condition his body make the tortures of the flesh pale in comparison. Likewise, threats of bodily harm to friends and acquaintances have no effect. He merely closes his eyes and promises to avenge them. So deftly he pulled the Amulet of Kings from the fingers of Varen's withering husk amidst the chaos of the soul burst, and then he was gone, a fleeting shadow in the night. I must have it back if I am to enact the final stage of my plan. Since that day I have played a waiting game as more like Baal's plane melt continues unabated. For the time being, this works to my advantage, but I must find the amulet before the plane melt concludes, or my plan is doomed to failure. I would tear this continent apart stone by stone if I had to, but for now I shall be patient. Sai Sahan cannot endure these tortures forever. He will break and the amulet of kings will be mine once again. Dat gaat mooi niet gebeuren. Potverpielekes. Joh. Zo. Nou, dit wordt mooi. Yo, hoppa. Zo, meteen level up. Level 17 rewards are available. Nou, dit nemen we gewoon allemaal lekker mee. Kijk. Nou, dan gaan we eens even kijken wat we allemaal kunnen krijgen. Oké, een attribute point, een skill point en ik kan kiezen tussen deze drie. Nou, dan doe ik die wel. Klein. Hopsakee. Ik
zie dat de VPN-verbinding een beetje aan het onstabiele kant is, maar ik hoop dat het meevalt. Nou, dan doe ik hier zo in ieder geval. Laat ik maar eens een keer voor health gaan. Commit points. Kijk, we hebben nou toch 2 skill points. Maar die doe ik straks wel eventjes als ik hieruit ben. En hier is nog een speaking stone. The Red Guard's iron will cannot be overcome with standard interrogation techniques. Physical tortures appear to be useless. I have therefore instructed the Daedra to move Sai Sahan into the Halls of Torment. The Duchess will be most pleased to have a new guest. His flesh is strong, but perhaps her tortures of the mind will break him. I have come too far to allow this upstart sword master to thwart my plans. I will find the amulet, one way or another. This is the information we've been looking for. Nice. The Chimel Adabal. The amulet of the Kings of Glory, pendant of the red diamond Chimel Adabal, alien relic of divine investiture. Whatever myths exist. Wacht, ik moet eerst even deze kapot maken. Zo. Whatever myth exists concerning its creation, this much is fact. As a vessel of Akatosh's will, it is tied to him in a very real way. The corruption of the Dragonfire ritual was a taxing endeavor. I spent weeks inscribing the glyphs and preparing the incantations that Aquilarius foolishly believed would change his ancestry and birthright. Trusting simpleton, none now lies adrift in the Mundus, vulnerable to the parasitic Daedra that feast upon the souls of its people. Thorn once asked me outright if the amulet could be used to repair the damage wrought by the soul burst. Subtlety was never part of Abner's repertoire. I could see the scheming machinations behind his eyes, even as he pledged his loyalty to me. I think he knew even then that he was disposable. Who needs a scheming politician when one aspires to be a god? The answer to this question is, of course, yes. This is why I must seize the amulet and protect it. It is the vessel through which I will supplant my would-be master and assume dominion over 2 worlds. Why would a god settle for just one? Oh, Abner heeft hem al van kant gemaakt. Nice. Maar even hier zo staan. Kan ik rustig met hem praten. At last, Sai Sahan has been taken to the Halls of Torment. Ooh. Oh yes, it's Cold Harbor's most nefarious prison. The Daedra in the Halls of Torment reach deep into the dark places of a prisoner's mind and torture them with apparitions of the things they most dread. It's an effective tactic. The Daedra mock our emotional attachments and the memories that form our sense of self. Daedra have no use for such things. They are immortal. It's impossible to kill Daedra. They simply reform over time. Of course I can. I am Abner Tharn. But first, I have a bit more research to do. Go back to the Harbridge and tell Varen what we've discovered. I'll meet you there once I've made the necessary preparations. Zo. Dus wij mogen weer op zoek naar Varen. Hopsakee. Oh, hoppa, 2 in een klap. Lekker. Boek.
bookshelf. Harvest End. Kijk, daar heb ik hier een Sky Shard. Nou, dan kunnen we zo die hendel overhalen. Kijk, dan zijn we hier. Nice. Hopsakee. Dekker. Wat ik wel kan doen is even kijken voor deze. Oh, die zit helemaal daar, joh. Nou, daar kunnen we wel naartoe. Moet naar Hills. Gaan we dan naartoe. Moet ik alleen eventjes kijken voor een wezen. Oh, die zit hier aan de overkant. Oh, en hier heb ik nog een viewpoint die ik kan ontdekken. Zo doen we dat. Hopsakee. Zo lekker geflambeerd. Hoppakee. 12 gold. Kijk, Redorian Pier discovered. Oeh, hier is ook nog van alles. Runestone. Lekker alles meenemen. General Gavrin's Declaration. This pier and dock house is a disgrace. No house Redorun holdings should be allowed to fall into such a sorry state. I want a squad of soldiers to clean this place up and make repairs before the start of the winter rains. G. Redorun. Ja, maar dat is nog steeds niet gebeurd. Recipe already known. Nou, dat hoef ik die niet mee te nemen. Neem ik alleen een beetje van dit allemaal mee. Nog wat slangenmoes.
is om te vissen. Maar dat doen we later wel een keer. Looters. Oké, nou. Dit kunnen we nog meenemen. Kijk hoeveel ik... Oh, Eidolon's Hollow discovered. Nice. Oh, ik heb nu 58 van de 80 dingen. Oh, dat is daar zo, oké. Nou, dan kunnen we net zo goed die wees gaan pakken. Hand of Almalexia. Oh, die hebben hier gewoon een hele cavern, joh. Zullen we eens kijken? Ik ben altijd wel een beetje van te ontdekken. There's so many of them. Deze kwestie gaan we later een keer doen. Oh, kijk, hier ligt een boekje. Ancient Scroll of the Dwemer. Lore book discovered. Nice. Shimar Vamidium by Marobar Sul. After many battles, it was clear who would win the war. The Chimer had great skills in magic and swordplay, but against the armored battalions of the Dwemer clad in the finest shielding wrought by Jinago, there was little hope of their ever winning. In the interests of keeping some measure of peace in the land, Stovin the warlord agreed to a truce with Karenithil Barif the Beast. In exchange for the disputed lands, Stovin gave Barif a mighty golem that would protect the Chimer's territory from the excursions of the northern barbarians. Barif was delighted with his gift and brought it back to his camp, where all his warriors gaped in awe at it. Sparkling golden hue, it resembled a Dwemer cavalier with a proud aspect. To test its strength, they placed the golem in the center of an arena and flung magical bolts of lightning at it. Its agility was such that few of the bolts struck it. It had the wherewithal to pivot on its hips to avoid the brunt of the attacks without losing its balance, feet firmly planted on the ground. A volley of fireballs followed, which the golem ably dodged, bending its knees and its legs to spin around the blasts. Few times it was struck, it made certain to be hit in the chest and waist, the strongest parts of its body. The troops cheered at the sight of such an agile and powerful creation. With it leading the defense, the barbarians of Skyrim would never again successfully raid the villages. They named it Chimar Vamidium, the hope of the Chimer. Barif had the golem brought to his chambers with all his house thanes. There they tested Chimar Vamidium further, its strength, its speed, its resilience. They could find no flaw with its design. Imagine when the naked barbarians first meet this on one of their raids. Loved one of the house things. It is only unfortunate that it resembles a Dwemer instead of one of our own, mused Karenithil Barif. It is revolting to think that they would have a greater respect for our other enemies than us. I think we should never have accepted the peace terms that we did, said another, one of the most aggressive of the house thanes. It is too late to surprise the warlord Stovin with an attack. Or is it too late to surprise the warlord Stovin with an attack? It is never too late to attack, said Barif. But what of his great armored warriors? I understand, said Barif's spymaster. That's his soldiers always wake at dawn. If we strike an hour before, we can catch them defenseless before they've had a chance to bathe, let alone don the armor. If we capture the armorer Jinago, then we too would know the secrets of blacksmithing, said Barif. Let it be done. We will attack tomorrow an hour before dawn.
So it was settled. The Chimar army marched at night and swarmed into the drummer camp. They were relying on Chimar Vamidium to lead the first wave, but it malfunctioned and began attacking the Chimar's own troops. Added to that, the drummer were fully armored, well rested and eager for battle. The surprise was turned and most of the high-ranking Chimar, including Karenethil, Bareth the Beast, were captured. Though they were too proud to ask, Stauffen explained to them that he had been warned of their attack by a calling from one of his men. "What man of yours is in our camp?" sneered Bareth. Chimar Vamidium, standing erect by the side of the captured, removed its head. Within its metal body was Jinago the armorer. "A Dwemer child of 8 can create a golem," he explained, "but only a truly great warrior and armorer can pretend to be one." Wauw, dat is wel een zieke wending in dat verhaal, jongen. Holy shit. Dat verwacht je toch niet? Ga ik eerst heel eventjes daarboven kijken. Bij die Eidolons Hollow. Are you the courier from Artisans Craftsworks in Mournhold? Kan zijn. Okay. Ja. Kan ik ook later naartoe. Gaan we eerst gewoon naar die weesrine. Shrine of Saint Veleth discovered. Nice. The year 2920, volume 16. 2920, the last year of the first era, by Karlovac Townway, 24 Suns Height, 2920 Balmora, Morrowind. It was the first time in 17 years that the 3 members of the Morrowind Tribunal had met in the same place since Sothasil had left for Artaeum. All 3 wished that the circumstances of their reunion were different. From what we've learned, while the prince was returning to Cyrodiil to the south, a second imperial army came down from the north, said Vivek to his stony-faced compatriots. It is reasonable to assume Uleg didn't know about the attack, but neither would it be unreasonable to suppose that he planned on being a distraction while the Emperor launched the attack on Blackgate, said Sothasil. This must be considered a breach of the truce. Where's the Duke of Mournhold? Asked Vivek. I would hear his thoughts on the matter. He is meeting with the Night Mother in Teleroon, said Almalexia quietly. I told him to wait until he had spoken with you, but he said that the matter had waited long enough. He would involve the Morak Tongue in outside affairs. Vivek shook his head and looked to Sothasil. Please do what you can. Assassination will only move us backwards. This matter must be settled with diplomacy or battle. 25 Suns Height, 2920, Teleroon, Morrowind. The Night Mother met Sothasil in her salon, lit only by the moon. She was cruelly beautiful, dressed in a simple silk black robe and lounging across her divan. With a gesture she dismissed her red-clothed guards and offered the sorceress some wine. You've only just missed your friend, the Duke, she whispered. He was very unhappy, but I think we will solve his problems for him. Did he hire the Morak Tongue to assassinate the Emperor? Asked Sothasil. You are straightforward, aren't you? That's good. I love plain-speaking men. It saves so much time, of course. I cannot discuss with you what the Duke and I talked about, she smiled. It would be bad for business. What if I were to offer you an equal amount of gold for you not to assassinate the Emperor? The Morak Tongue murders for the glory of Mephala and for profit, she said, speaking into her glass of wine. We do not merely kill, that would be sacrilege. Once the Duke's gold has arrived in 3 days' time, we will do our end of the business, and I'm afraid we will not dream of entertaining a counter-offer. Though we are a business as well as a religious order, we do not bow to supply and demand, Sothasil.
27 Sensei 2920 The Inner Sea Morrowind. Sothasil had been watching the waters for 2 days now, waiting for a particular vessel, and now he saw it. A heavy ship with the flag of Mournhold. The sorcerer took the air and intercepted it before it reached the harbor. A cool flame erupted over his figure, disguising his voice, and forming to that of a Daedra. "Abandon your ship," he bellowed, "if you would not sink with it." In truth, Sothasil could have exploded the vessel with but a single ball of fire, but he chose to take his time to give the crew a chance to dive off into the warm water. When he was certain there was no one living aboard, he focused his energy into a destructive wave that shook the air and water as it discharged. The ship and the Duke's payment to the Morak tongue sunk to the bottom of the inner sea. Night Mother, thought Sothasil as he floated towards shore to alert the harbour master that some sailors were in need of rescue, offering bows to supply and demand. Zo, nou, daar gaat dan je schipje. Jeetje. Kijk, we hebben de weesrijn erbij. Nice. Nou, dan gaan we maar eens even naar die Muthgna Hills weesrijn. Even een tussenstopje. Zo, wat een mooi gezicht. Oké. Dan moeten we daar naartoe. Dan moeten we dus even dat artefact afgeven. Wat ik heb gevonden. Oh, kijk. Hier hebben we een Thieves Trove. Nou, dan gaan we wel eens even wat pakken dan. Bankroy Treasure Map. Oeh. En al 6 lockpicks. Nicey, nicey. Oh, en hier ligt nog een boekje. Pocket Guide to Mournhold. Welcome traveler, welcome to Mournhold, the city of light and magic. This pocket guide was prepared with great care of you in the year 2E 481. And as such you can rest assured that it is current and up to date enough to provide you for... wacht. Up to date enough to provide for your every need. Zo, jeetje. As the capital of Stuk om mezelf. Oh. Af en toe heb je echt even zo'n moment van... error. As the capital of Morrowind, Mournhold is the greatest city in Tamriel. Travelers bring prayers and commerce to our streets, and we are ecstatic to receive you. Please understand that with so many pilgrims gathering every day, you may occasionally encounter outlanders who seem lost, overwhelmed or even frustrated by the bustle and the layout of the city. To accommodate all visitors, the city registrars have compiled a few useful instructions on places and activities you may enjoy, as well as mandates from the Tribunal you must adhere to. Observe, learn and enjoy your stay. Reverence. Dunmer from the farthest reaches of Morrowind and beyond arrive each day to pray and show reverence for the living gods of the Tribunal. If you are one of our Dunmeri brothers or sisters, you already know the proper ways to show obeisance to the 3 tribunes, Almalexia, Vivek and Sothasil. Sacred shrines throughout the city, including the Tribunal Temple, are ready to receive your donations.
If you are a non-Dunmer visiting our city, no doubt by observing our citizens you will pick up the proper modes of obeisance. The safest course of action remains the simplest. Do as the Dunmer do, say what the Dunmer say, and be mindful of where you walk. Remember, do not panic when you see heretics submitting to the justice of the Tribunal. The Registrar would like to assure you that we are all well practiced in dealing with heretics. Your safety remains one of our greatest concerns. The Great Bazaar. Mournhold stands as the mercantile heart of Morrowind. We welcome your business. If this is your first visit to our great city, feel free to ask the City Watch for the most direct and safest route to one of our merchant districts. The Great Bazaar, the largest and most heavily patrolled of our markets, should serve as a destination spot during your stay. Make sure to see a seasonal event at one of our outdoor theaters. Catch a wandering passion, play in a town square, or listen to a public choir in one of our well-groomed parks. I know that every purchase you make grants you a little piece of Mournhold to take with you when you depart. Please, however, be sure to make purchases only from registered and licensed merchants. This is the only way to ensure that proper fees and excesses are collected. Plaza Brindisi Dorum. Troubled souls can find peace wandering through the statuary and gardens of Brindisi Dorum. Just as trees and flowers reach toward the sky to seek the nourishment of the sun, the citizens of Mournhold raise their arms in prayer to the wisdom of the Tribunal. May you find solace here. The Tribunal Palace. Many travelers cannot wait to visit the Tribunal Palace, where the living gods of Morrowind reside. Please understand that while we welcome your zealous enthusiasm, the Ordinators may take issue with displays of excessive zeal. As always, everything in moderation. If your enthusiasm gets the better of you, Tribunal shrines located throughout the city are available to collect donations to atone for your transgressions. Whatever you seek, you can find it in Mournhold. Our priests, registrars and the city guard will make sure of that. Enjoy your stay. Nice. Kijk, dan gaan we eens even met die Aurelium, de Scholar, kletsen. Daedric ruin doing here? What's its purpose? Oh God, is there blood coming out of my hair? Oh, cool, this is a very rare Daedric beard pot. Massive Dremor would wear these suspended by chains around their necks to protect their lustrous beards. Isn't it fascinating? Here's your reward. Nou, mooi rewardje wel dan. So, daily endeavor completed. Wacht, en nou... Pak ik wel even die weeshrine. De Obsidian George Wayshrine. Hier hebben we ook nog Pure Water. Hé, daar is ook nog wat. The Thief's Trove. Ja, die is voor mij. Hahaha. Nana. Dark Ruins. Nog een loreboekje. Dark Ruins by Cirillo the Deranged. They call me mad and have branded me insane. I accept the title they have given me, and wear it proudly as a badge of honor. For the name I now carry shows that I was willing to enter the dark places over and over again, to brave the ruins of madness and chaos, to bring knowledge to the world. The three protect me from the things I have discovered and keep my mind clear long enough to share this knowledge with the world. I found my first Daedric ruin when I was with a very young man. It was a hidden shrine from the past, dedicated to the
anticipations of the tribunal. I was rounding up a number of Kwama scripts that had wandered away from the herd. I followed the scripts into a hidden canyon, where I heard the pathetic cry of a lost script emerging from a crack in the canyon wall. I squeezed through the narrow gap to find that it opened into a large depression in the rock that no simple cave had I wandered into. No, this place was full of carved stone that at once filled me with both wonder and deep fear. For the oppressive blocks of set stone were decorated with patterns of webbing and spider motifs, and the statue at the center of the space depicted none other than the anticipation of Vivek, the web spinner Mephala. Words carved into the base of the statue burned into my memory, never to be forgotten. Lust is love, lies are truth, death is life. They frightened me, but also excited me. The experience set me on a path that led to madness and knowledge. Though where one ends and the other begins, I cannot tell. I returned to my family's Kwama mine and escorted the scripts back to the herd. Then I packed a bag, said goodbye to my mother, and started my search for the hidden shrines and dark places where the Daedric ruins wait to be discovered. Not every ruined shrine waits beneath the ground. Some hide in open places that are far from inhabited lands. These might be overgrown with vegetation or lost within the folds of rolling hills and craggy canyons. I have even visited a shrine that was hidden beneath the sea. Those shrines located in underground caves and complexes tend to appear more ominous and oppressive than those happened upon in the great outdoors. But that could just be the influence of the ever-present darkness and awareness of the crushing walls of stone. Some of these ancient shrines stand alone in the darkness, but others serve as the focal point of great complexes, many of which are guarded by elaborate traps or vicious monsters, or both. I have visited more than a dozen of these Daedric ruins, and a few were not as abandoned and in use as the temple would have you believe. There are still those among us who honor and even worship the Daedric princes, and I discovered more than a few fresh offerings and sacrifices in these dark places. But the true secret, the knowledge that has earned me my new name, for that I must ask you to keep an open mind and a firm resolve, because what I am about to reveal may sound unbelievable. It may even sound like the beginning of a campfire story, one intended to frighten before bedtime, but I assure you there is no story. What did I find at the first shrine to the web spinner that I wandered into by luck and accident? What drove me from my parents' home in search of other Daedric ruins? It was the voice, beautiful and seductive. It whispered to me, told me secrets that I never should have heard. The whispers emanated from the ancient cracked statue. They echoed from the cavern walls. They reverberated through my mind, building in volume and intensity until they drowned out my own thoughts and memories. They frightened me, these whispers, but they also excited me, and I had to hear more. But the web spinner was done with me. She imparted her words of wisdom and dark secrets and fell silent. The place was once more abandoned, desolate. If I wanted to hear more, and I so very much wanted to hear more, I would have to find another shrine. And so my life's work was set before me. I had to find other secret places, other hidden ruins. I had to hear what the other Daedra had to say. Not because I worshipped them, not because I had fallen under some dark spell. No, I needed to learn more so that I could share it with the world. It was imperative, it was my duty, but as I write these words, I find that I can't reveal what the whispers told me. My hand won't put the whispers to paper. It refuses no matter how hard I try. It seems I have failed in my mission. All I can do is tell you that there are secrets to learn, but it appears that if you want to learn them, you'll have to make the trip yourself. Visit the dark ruins, listen to the whispers, perhaps you'll fare better than I, and the whispers won't drive you mad. Oh, mijn oma die belt. Ja, ook altijd in een stream, hè, dat iemand mij moet hebben.
Ja, ik bel haar zo wel even terug. Zo. Alles en iedereen is al dood. Kijk, en hier hebben we die Obsidian George Way Shrine. Moet ik even kijken. Oh ja, er was een Sky Shard. Maar we moeten naar Stonefalls. De Harborage. Even kijken, want dan doe ik deze. Nou, weer eens eventjes op bezoek bij Varen. Dus kijk wat hij ons te vertellen heeft. Waarschijnlijk moeten we nu op zoek naar Sai Sahan. To fill it, use the soul trap ability on an enemy moments before the enemy's death. Soul trap ability is located in the soul magic skill line. Nice. Ja, het was dat ik hem per ongeluk pakte. Nou, eens kijken wat hij te zeggen heeft. Unexpected visit. What brings you back, Vestige? Kijken. Thorn and I discovered where they are keeping Sai Sahan. At last. Where can he be found? Prison in Cold Harbor called the Halls of Torment. Well done. I will begin searching for a safe route to the Halls of Torment immediately. Is there anything else? I was going to say that a river flows and we are slaves to its current. But I am done with riddles and metaphors. I don't know what awaits us. I'm not a prophet. I'm just a foolish old man who glimpsed the wisdom of the scrolls and survived. But you can find a path to the Halls of Torment, can't you? When Than returns, we will combine our resources. We will find a path to these Halls of Torment soon enough. Nou kijk, dan ontvangen we in ieder geval dit. Darn Family Ring. Slight Glyph of Health. En een skill point. Nice. Hopsakee. Light armor increased to 21.
Gravelord increased to 24. En we krijgen een achievement. Thorn Speaks. Alright. Nu ga ik heel eventjes mijn oma even terugbellen. En dan ben ik zo terug, gaan we zo verder. Dus dan zie ik jullie zo. Tot zo.
Hallootjes jongens, daar ben ik weer. Gelukkig was er niet zo'n lang telefoongesprek. Dus kunnen we weer lekker verder. Nou, hebben jullie in ieder geval eventjes een plaspauze gehad? Of even een drinkpauze? Oh kijk, hier is ook een nieuw boekje bijgekomen. Gaan we die even lezen, maar nou moet ik zelf eigenlijk eerst nog eens even wat drinken, want ik heb nou al zoveel gelezen. Dus ik ga eerst even gauw wat drinken pakken. Zo. Ik heb in ieder geval eventjes de keel gesmeerd voor als ik het boek ga lezen. Alright, there we go. The Chronicles of the Five Companions. 4. I am Grand Chancellor Abnethon, Overlord of Nibene, the head of the Elder Council, advisor to emperors and kings for 117 of the 164 years that I have been alive. Wacht eens, hoe lang is dat? Dus hij is 117. Zo, nou dat is al een tijdje. Jeetje. The 164 years that I've been alive. Goh. Konden wij maar zo oud worden. Tering, hé. I did not come by my position of influence through luck or nepotism, but rather through extreme discipline, ambition and cunning. And yet here I am, conspiring with idiots and fools in a musty hole in the ground. How the mighty have fallen. The year is Second Era. Ja, 2 staat voor Second Era. 582, but I am unsure of the precise date. I've lost track, given the gravity of the monumental task that is before us. After reading the previous entries in this chronicle, I felt it necessary to offer my side of the story, so that I am not misrepresented by future historians. We Tharns have held positions of power throughout Cyrodiil since the days of the Potentate. We are prized for our loyalty to the Empire, our deft political machinations, and our ruthless subjugation or elimination of dissenters within Imperial territories. What we do is grim work, but it is necessary if the Empire is to endure. Do I sound boastful and egotistical? Perhaps I am, but I shall put these words to paper so that you, the reader, might understand my views and my actions and their place in the long view of history. For nearly 30 years I advised the savage men of the Reach, from Durkorak to Leovic, as their long brutish dynasty ravaged the Empire. They lasted longer than many of the would-be conquerors that came before them, but their alien nature and low heritage made them unfit to stand in the presence of the true-blooded sons of Calovia or Nibene. Their most grave insult came when Leovic, youngest of their line, sought the hand of my 16th daughter, Clivia, in marriage, that she might rule with him as empress, like his grandfather before him, who married Phyrexia Thorn,
Leovic hoped that our family's connections and pure Nibonese bloodline would somehow legitimize his claim to the Ruby Throne. It was an exercise in futility, and it exasperated me to no end. So, when Varin Aquilarius, the son of a Colovian duke and a powerful military leader in his own right, contacted me in secret and sought my assistance to depose those foul strangers from the north, I eagerly agreed. The war was long and bloody, but armed with my knowledge of the imperial city, Varin eventually led his army of rebels to the palace gates. Varin drove his sword into Leovic's black-blooded heart and watched him die, choking on his own lifeblood, at the foot of the Ruby Throne, and immediately declared himself to be emperor. For my loyalty and assistance, he agreed to take my daughter Clivia as his bride. After Varin's betrayal at Minimarco's hand, it paid me to hand the reins of the empire over to another outlander, but the King of Worms is a dangerous enemy. To ensure the dominance of necromancy over all other forms of magic, Minimarco immediately cast the Mages Guild out of the imperial city, then had all remaining dissenters arrested as enemies of the state. I did not wish for my name to appear on that very long list, which only grew shorter when the executions began, so I pledged my loyalty. In return, I was granted stewardship of the imperial city. My daughter Clivia, still the Empress Regent, became the titular ruler of the empire, but Minimarco remained the power behind the throne. Of course, Minimarco turned on me the moment my usefulness was expanded. I was marginalized and cloistered away in a tower of bones, and my daughter was turned against me, lured by Minimarco's promise to teach her the dark arts that would give her mastery over life and death. But know this, dear reader, I will take the empire back. I will restore order out of chaos. That is my only ambition, and my ultimate desire. I will strike down any who stand in my way with all the fires of Daedric sorcery I can command, and those who dare to thwart me shall be damned to the pits of oblivion for all eternity. Nice. Ja, de Starn was ook niet zo'n lievertje. Maar... Oh ja, dan moet ik dan eventjes de deur uit. Dan moet ik even kijken. Ga ik denk ik nog eventjes de stad in om eventjes wat van die crafting dingen te doen. Nu kunnen we deze nog verzamelen. Message. Meet me at the harborage.
We are ready to rescue Sai Sahan. Alright. Nou, dan gaan we dat dus later eventjes doen. Dan gaan we eerst even hier naartoe. Saw a mud crab the other day. So what? Those things are everywhere, like rats. This one is 3 paces wide and eating a guar. Dan moet ik hier wel ergens zijn. Oh ja, hier. Kijk, hier hebben we een woodworking station. Zo. Deconstruct. Een healing staff. Nee, die moet ik eigenlijk onderzoeken. Nou, doe even research. Dan kunnen we deze doen. Increases physical and spell resistance. Zo dan. We hebben nog de blacksmithing. Dan kunnen we dan deze doen, denk ik. Ja, laat maar doen. Steelhelm. We hebben nog wat materialen mee. Hopsakee. Dit is allemaal te researchen. Rank 2 Deconstruction Analyst. Nice. Eens even kijken. Nou, dan doen we deze. Hopsakee. Do you know how long I've been looking for you? Jij ook al, zo. Raw silverwood. Deze kunnen we nog inwisselen. Dan hebben we deze nog. Nou, deze kunnen we materialen omdopen. Die kan ik verkopen eventueel. Research. Kijk, doen we gewoon dit zo. Hopsakee. Braces of the Night Mother collected. En dan even kijken, volgens mij heb ik verder geen lichte dingen. Oh ja, deze. Maar ja, dat is zo'n laag level. Daar heb ik helemaal niks aan, jongen. Dus even kijken, nou heb ik volgens mij alles gehad. Wat ik trouwens nog wel kan doen is even naar de singing shards gaan. Ik weet toevallig dat die zo heet, omdat ik er best wel vaak kom. Extraction. Maar die kan ik trouwens wel weer gebruiken. Maar kan ik ook stijgen in level. Nou, gewoon dit doen. Oh. Kijk, ik krijg ook weer wel dingetjes uit.
Kan er eentje van weg. Nice. Nou, deze is van lagere health ook, hè. Dus... Nou, en deze twee ook trouwens. Nou, hoppakee, doe dat maar. Zo. Deze ook weer van lager level. Deze kan ook weg. Deze ook. Zo. Nou, daar zitten we best wel weer goed. 30 plekken weer tot onze beschikking. Dus dat is best wel nice. Kijken, dan ga ik nog eventjes naar de Stable Master om eventjes mijn riding skill weer even te upgraden. Traveler, a moment of your time. Kijk, dat was hier. We race fine horses in Davon's watch. Once sold one to Vivek himself. What can I help you with? Kijk, kunnen we deze er weer bij doen. Hopsakee. Oeh. En ik kan wat stelen. Uit de safebox. Doe gewoon. Are stupid. What's your excuse? You should demand a larger bounty when you see the guards. Trolls take you and the horse you rode in on, criminal. You are now notorious. Guards aware of your bounty will actively seek to accost you. Some citizens will refuse to speak with you until you clear your bounty. Nou, ik weet toevallig dat ik dat kan doen. Dat ik mijn bounty kan clearen in zo'n Atlas Refugee. Alleen het kut is wel... Can mount while crouching. Nou, doe het zo. Can you believe it? Dragons in your own homeland. What are you going to do? Shit, dat zijn... Excuse me, please. I have a message for you. Kijk, want dan moet ik eventjes naar de buitenkant. Dus daar. Dat beestje. Kijk, gaan we gewoon hier erin. No, I understand. If you change your mind, I'll be here.
Eventjes deze hebben. Moesdruls. I'll move hot goods for you, but my rates are final. Ja, maar wacht eventjes. Psst, you. Over here. The way I see it, I'm Store. Launder. Kijk, dus deze wil ik launderen. Die ook. Die en die. Kijk, dan kan ik deze aan hem verkopen. Ceramic urn. An urn painted with idyllic scenes of farm life in Tamriel. Should resell nicely once the ashes are dumped out. Hopsakee. Lekker, daar krijg je dan toch ook weer mooi geld voor. Alright, dus nou kunnen we naar de Harborage. Oh, je hebt ook een banker zetten. Even kijken of er dingen zijn die ik niet gebruik. Die kan ik dan eventueel gewoon storen. Oh, wacht, die banker zit daar. What do you want? welcome. Shall I attend to your account? Dat mag. Your bank stores items for all of your characters to share. Crafting materials stored in your bank are pulled directly to you when crafting. Oh, wacht. Even kijken. Mijn bankspace. Oeh, die is best wel vol, hè? Jeetje. Met deze kan ik er wel in storen. Oh, deze die kan ik zo nog gebruiken. Wacht, dan gaan we eens even kijken, jongens, want wat we allemaal kunnen doen. Kijk, want deze die moet ik nog toevoegen. Crafting mode 15 drummer belts. Oh, requires rank 9 of any one of the metalworking tailoring ups. Ja, oké, dus dat is het dingetje. Sorry trouwens als de stream niet altijd helemaal goed werkt, want ik zie wel dat de bitrate echt heel erg loopt te slingeren van de VPN. Ik weet niet waardoor. Misschien dat het druk is op die servers of zo. Maar dan weten jullie in ieder geval waar aan het ligt.
Even kijken. Wat had ik allemaal? Style page. Grave Dancer Great Sword. Grants an outfit style collectible. Once used, the outfit style is available to all characters on your account. Nice, doe maar. Hopsakee. Nicey. Nou, deze kunnen we wel even doen. Hopsa. Lekker vreten. You have received a collectible. Your collections can be viewed and set active in your collections menu. Nice. Nou, dan gaan we nu maar eens eventjes langs Varen. Tel ik eerst eventjes mijn schuld af. Dat is wel zo netjes. Zo. Kijk, nou zijn we weer gewoon good to go. Good to go. Ready to go. Zo dan. Nou, dan gaan we maar eens eventjes naar de Harbridge. Allemaal helemaal blij. Nou, dan kunnen we weer naar de Harbridge. And you are the most qualified. Why? Is it your superior knowledge of Cold Harbor? Your expertise in dealing with Daedric entities? Or is it simply the unrequited puppy love you feel for that? Ooh. The time has come for another foray into Oblivion vestige. We have one last ally in need of rescue. Sai Sahan. Indeed, Abnathan and I have been meditating, scrying and poring over Manamaka's notes. And at long last we've discovered the location of the Halls of Torment. How long has Sai Sahan been a prisoner there? Our friend has suffered unimaginable and unending torment for nearly 2 years. Far longer than any mortal man should endure. But Sai Sahan is something more than mortal man. He's a descendant of Leki, the Yokudan sword saint. I've seen it. Then we must find him, and quickly.
We have been able to determine the precise area of the halls where Sai is being held. This is why we were so long about the task. I shall open a portal for you. Am I going alone? Lyris and Abner have both agreed to accompany you, but I fear their mutual enmity will complicate your task. Speak with them and hear what they offer, but you must choose one or the other. Interessant. Dus we krijgen een keuze. You look perplexed. What inscrutable riddles is Varen spouting now? Did he? What surprisingly good advice. Titanborn and I are more likely to kill each other than we are to help. The choice is yours. But I recommend choosing brains over brawn. I have valuable knowledge of the Daedra, and don't forget, I'm the mage. Spannend. What's wrong? What did Varen say? Then your choice is clear. I've known Sai Sahan longer than anyone. I should be the one to go. It's your decision. Just know that I'd give my life for you or for Sai. Would Tharn do the same? Ja, wat zullen we dan dus doen? Laten we Lyris er maar gewoon lekker bij pakken. Thank you. You won't regret it. Back in the Cold Harbor slave pits, the Shriven used to whisper about the Halls of Torment. When I think of what Sai must be going through, we'll bring him back, or die trying. Go with Lyris. Save Sai Sahan from the Halls of Torment. Kijk, dan mogen we hierin. Portal to the Halls of Torment. Where is the Amulet of Kings? Minimarco. Nou. The Sacred Halls of Torment. Overal zie je skeletten, jongen. Niet normaal. Oh, hallo. Kijk, er staat er zelfs nog eentje op. Zo, neemt die ook maar mee. Oh. Hatsiflatie. Ze blijft ook gewoon staan, hè. Deze is nice. Eens even kijken. Oh, deze is heavy. Ah. Nou, dan pakken we gewoon deze.
Hopsakee. Mooi hoor. That's Tharn's voice. What is he doing here? Where is the Amulet of Kings? Tell me or I'll gut you like a fish with your own sword. Witness the deadly power of my dark sword singers. Nee, kut. Wow. Oh, ik deed per ongeluk de verkeerde. Nou ja, maakt niet uit. Wacht, dan doe ik eventjes deze. Alles repaired. Prima. Moeten we nou even beter ons best doen. You see how simple it is to be a sword singer, Sai? Hopsakee. Kijk, die hebben we. How touching. Your friends are here to save you. Pity they arrived too late. It's time for your next round of torture. You'll enjoy this one. Apocalypse. Glories and laments. Vindication for the Dragon Break. Folly and Fixation. Kijk, daar krijgen we Heavy Armor 2 van. Which is nice. Maar ja. Ik heb geen Heavy Armor equipped. Blasphemous Revenants. Ghosts of the Old Tower. Het is wel leuk om een keertje voor te lezen. Principles of Conjuration. Oeh, two-handed increased to 2. Soraya Minwee's translation. Lekker. Kijk, een Proper Torture Techniques volume 13. Nou, dan gaan we eens even kijken. Focus on Failure. By the Duchess of Anguish. Pain can be an effective tool in the torture of mortals, but it has an inherent failing. It is temporary. Failure, on the other hand, lasts for an eternity.
Throughout their brief existence, every mortal invariably attempts activities that are beyond their physical capabilities in the hopes of achieving greatness. Mortals refer to this quality as ambition. Inevitably, complications brought about by overreach, overexertion, miscalculation, or simply by bad luck will result in a catastrophic failure in one or more of these activities. The resulting shame and self-reproach will often imprint itself within a mortal's mind and forever remain, haunting them for the remainder of their days. Failure, the natural byproduct of a mortal's ambition, can therefore be one of the most potent weapons in a torturer's arsenal. Mortals, through their liberal exercise of free will, do not wish to be reminded of their failures or their unrequited ambitions. Recounting these failures can have a devastating effect upon their pride, a pitiable quality which espouses the individual person as a unique and exalted personality in a vast meaningless universe. When a mortal's pride is affected, any other favorable qualities they might possess are devalued in their own self-perception. To wit, they begin to mentally torture themselves. One of the most elegant and efficient means of breaking a mortal spirit, then, is the constant and repetitive recreation of the events they consider to be their most devastating failures and inadequacies. By highlighting, exaggerating, and to some degree even distorting these events, we can create a situation where their own self-doubts and frustrations turn in war, devouring their own mind, body, and soul. Though it may take more time and effort than pure physical torture, a daily regimen of repetitive, forced failure scenarios will eventually break the subject's will without the need to resort to violence or bloodshed. The expense of which have been extensively documented as the direct result of elevated cleaning costs and desiccated corpse disposal. Now, there you have it. Ik moet eventjes met de leeuwers kletsen. Sai was right there. We had him. We were so close. Tharn was always mocking Sai, making jokes at his expense. Sai never responded, but I know it hurt him deeply. The Daedra must have sensed that. On the plus side, a doppelganger with Tharn's face was much more satisfying to kill. The Sword Singers are legendary. They were a group of Red Guard swordmasters, wiped out in the First Era by the Yokudan Emperor Hira. Sahan spent years trying to resurrect their lost art, but never succeeded. He considered it his greatest failure. So the doppelganger was using that failure to torment him. And it took on Tharn's appearance because he was a familiar rival that Sai secretly despised. Imagine seeing your nemesis succeed where you failed. Day after day, year after year. I can't think of anything worse. Zo, mooie zwaardjes aan de muur. Ik vind het altijd zo vet gemaakt, hè, die Daedra realms, zeg maar. Lekker duister. Wacht, ik moet die kant op. Brimstone Steps. Dus even kijken wat we hier hebben.
Ooh, nice. We appear to have some unwanted visitors in the Halls of Torment. Let's make them feel welcome, shall we? Oh, dat is die Duchess of Anguish. Oh, hopsakee. Doen wij het gewoon zo. Nice. Sai's alive, but he is far from safe. We need to hurry. Zo, kijk dan toch eens even. Your friend always had the opportunity to free himself. All he needs to do is reveal the location of the Amulet of Kings, and you can all be on your merry way. Ongelooflijk, hè? Mooi gemaakt. Al die watervallen. Heeft de Halls of Torment toch wat moois. Lekker. Kijk, en hier nog een kistje met een lockpick. Enjoy your visit. You'll never leave the Halls of Torment alive. Oh, nou daar ben ik niet zo zeker van. Hopsakee. Woesh. Lekker. Bam. Mooi kaputico. Neem dat ook maar meteen allemaal mee. It sounded like my voice. What's going on? I never said that. Kijk, daar hebben we nog deze. Potato wax. Nou, waarom ook niet? Oh. Novice provisioning furniture. Nicey, nicey. The Chamber of Dark Seduction. Where is the Amulet of Kings? Sai, my love, where is the amulet? If you tell me, this will all be over, and we can finally be together. Spannend hem helemaal in, jongen. Die doppelganger. They're after the amulet. Find a way to destroy Alyrus' shield. These
seems to be drawing power from those stones. Destroy them, quickly! Oh, er worden ook gewoon uitgeteleporteerd. Sick. I'll kill the intruders and bring you their heads, my love. Of die van haar. Why does she look like me? Oké, moeten we deze even kapot maken. Ah, dat is nummertje 1. Nummertje 2. Dan moeten we nog even aan de andere kant zijn. I'll protect you, my love. Move to flank. Circle around. It can't be real. It's not like this between Sai and me. Hopsakee, allemaal kapot. Oh, dit is wel nice. Dus even kijken, want deze die kunnen mooi equippen dan. Zo. Carrot soup. Lekker hoor. Hello there. Hopsakee. I don't understand. Zo doen we dat. Nou, moeten we deze nog eventjes... I'll deal with them. You'll be safe here, my love. Haha. Kijk, doe het gewoon zo. Hoppatee. Oh, nou. Hopsa, dood is ze. Too late. Once again. Come, my friend. Time for your next session. Haha. Zo. Vestige, hold a moment. Nou, kunnen we wel even wat lekkers
te eten allemaal meenemen? Radijsjes. Zoals een gitaartje. When I get my hands on Menemarco, I'm gonna slice that traitor stem to sternum and wash my hands in his body cavity. How should I know? Sai and I are friends. Good friends, nothing more. They pulled the idea from Sai's head, didn't they? What? No! Our friendship is based on honor and loyalty, not foolish games of love. I'm sorry. I didn't mean to snap at you. This is just so unexpected. Confusing. I think we just met Menemarco's Duchess of Anguish. I'll show her anguish when I bury my axe in her skull. Let's keep moving. And listen, don't mention this whole thing to anyone. I need some time to figure out what it means. Alrighty. Even kijken hoor, waar moet ik nou naartoe? Waar zit ik? Oh, daar. Oh. Dus dan moeten we hier verder. Kijk, zo'n sneaky doorgang. We don't get many visitors in the Halls of Torment, but there's always room for a few more. Permanent residents. Permanent residents. Such tenacity, such ambition, such bravery. Such a pity we're going to skin you alive and feast on your intestines. Geniaal. Kijk maar eens even naar al die lava. Meaningless in the Halls of Torment. Whether it takes a day or 1,000 years, Sai Sahan will be broken. Zo, hoppatee. Destruction staff increased to 24. Lekker hoor. Kijk, en dan kunnen we naar de Chamber of Agony. Where is the Amulet of Kings? Where is the Amulet of Kings? This can all be over if you just tell me. You can finally rest. You'd like that, wouldn't you, Sai? Have I been here 2 years? Or 2,000 years? I can no longer tell. But I will never break. Never. Never. Nou, lockpicks die heb ik ook wel aardig genoeg. Zo. I should have never. Who dares to defy the Duchess of Anguish? I will tear out your heart and make you feast upon it.
What death do you prefer, mortal? Slow and painful or quick and painful? I think I'll kill you quickly, then resurrect you and kill you slowly. An eternity of agony. It will be glorious. So dan. Hopsakee. The Duchess of Anguish is no more. So. I do not know you. Why are you here? Who sent you? Varen sent me. I'm a friend. The Emperor? He lives? This day is filled with wonders. They forced you to reveal the location of the Amulet of Kings. They tortured me for many months. Years, perhaps. But I did not break my vow. The amulet is hidden and safe. Can you walk? We need to get out of here. My strength is returning. Lead on. Nou, daar gaan we dan. Bring him through the portal quickly. Portal to the harborage. Alrighty. Kunnen we even met Varen kletsen? Sai Sahan lives. You've outdone yourself, Vestige. The Daedra tortured his mind as well as his body. The minds of some men can endure hardships far greater than anything the Daedra can concoct. The forces of loyalty, honor, and friendship are powerful indeed. What's our next move? We must recover the Amulet of Kings, but only when Sai Sahan has had time to recover. He is a man of great strength, but he will still need to rest after such an ordeal. Where is the Amulet of Kings? Sai locked the amulet away in the ruins of San Kotor and entrusted the key to one of his close associates. But he can tell you himself. Speak with him. He's eager to meet his liberator. I'll contact you when we're ready to move forward. Nice. Gaan we even met Sai Sahan kletsen. I owe you my life. My lord calls you Vestige. A strange name. Is it true your soul was taken from you? Yes, it's true. Stranger still. My people say that bravery and honor are the hallmarks of a great soul. Yet you have both of those things in great measure. I had begun to think that honor was a relic of the past. You give me hope. How are you feeling? I cannot say. Physically, I am unharmed. But mentally, I feel a darkness in my heart. A weight on my soul. I do not know how long this emptiness will remain. How do we get the Amulet of Kings? I hid the amulet in a sacred catacomb protected by magical wards. The means of lifting these wards are in the keeping of my old mentor, Kasura. As soon as I am able, we must meet with her. We will as soon as you're well. You should rest now. I will try to rest, but I am a warrior. We cannot sit still for very long.
I should certainly bathe before we meet with Kasura. I am unpleasantly fragrant. If she happened to be downwind of me, well, I would never hear the end of it. As you say, Sai. The path ahead of us is a dark one, but it pleases me to know that I shall walk the path with friends. May we all rest a little easier tonight. I know I shall. Dus we krijgen de Jewel of the Duchess. Slight Glyph of Health en een skill point. Nice. Hoppa, die hebben we ook compleet, jongens. Gained 1 skill point. Soul Magic increased to 4. Hoppa. We hebben iets in rank gestegen. De Halls of Torment achievement. Lekker. Ja, want kijk, daar hebben we toch ook wel weer wat van. Achievements. Kijk, deze hebben we vandaag gehaald. Explore a Clear Knife Ear Grotto. Complete Main Quest Chapter 3.5. Rank 2 Deconstruction Analyst. Novice Provisioning Furnisher. En The Halls of Torment Complete Main Quest Chapter 4. Lekker. Dan ga ik nog heel eventjes kijken voor eventueel skills die ik nog kan upgraden. Dismember. Oké. Dat is misschien wel handig. Even kijken. Reduce the damage you take from damage over time abilities. Yo. You have a living death ability slotted. Your critical strike chance with all healing abilities is increased by up to 10% in proportion to the severity of the target's wounds. Weakness to elements. Ik heb ook wat advised skills. Even kijken. Ja, dan moet ik eigenlijk deze hebben. Dit is dan advised morph. Increases the size and duration of the wall. Oké, nou dan doen we die wel. Ook goed.
Kan ik in principe... Deze nog ook nog wel doen. En deze doen maar. Oeh, used by 50%. Nice. Upgrade. Nou ja, en als we dan toch bezig zijn, kunnen we deze er ook nog wel bij doen. Yo Metal, hey Mr. Vibes. Hoe is het met jou dan? Doen we deze nog wel bij. Goeie kerst gehad. Even kijken of dat ik in de stad nog even wat kan doen. Oh. Ah, there you are. Come. We must talk. Do you know how long I've been looking for you? Nou, dan maar eens even hier kijken wat ik hier nog kan doen. Oh ja, ik kan nog wel een paar spulletjes verkopen trouwens. Ik wil alleen even snel de merchants zoeken. Oh ja, die zitten daar. Nice. Kijk, die zit allemaal hier. I can't believe I missed the whole battle with the daggers. Who am I supposed to fight now? Dark elf nobles? They can't fight for Bullstool, and when you hit them, all they do is whine. Ja, cel. Kijk, dit kunnen we allemaal verkopen voor dik wat geld. Nou ja, dik. Beetje dik. Ja, het scheelt toch weer. Toch al ruim 8000 goud. Lekker hoor.
Nou, dan doen we even deze eten. Altijd lekker. Heb een fijne kerst gehad, ja, en jij? Nice, man. Ja, ik ook wel. Vooral veel gecomet, dus... en gedronken ook trouwens, dus mijn buik is weer exponentieel gegroeid. Zoals altijd met de kerstdagen. Ja, dat komt, dat is dan altijd allemaal zo lekker, joh. Dan kun je gewoon niet stoppen met eten. How long I've been looking for you. En dan krijgen we met oud en nieuw krijgen we ook nog eens een keertje die oliebollie. Dus dan daarna kan mijn buik weer voor een jaar afslanken. Oh, die zit hier te huilen, ik denk al. Die zijn er dood gegaan of zo. My pa and my brother are dead. I can't believe it. I can't imagine what my mother must be feeling. Lijkt wel een man die aan het huilen is, joh. Damn that brother of mine. He went and got himself killed. And damn the daggers too. Every last one of them. Alrighty. Nou, het spullen verkocht. Even kijken. Ja, ik ook. Gedronken klein beetje. Oh, lekker. Kun je er ook weer even tegenaan. Nou, dan gaan we nog eens eventjes één quest van de hoofdverhaallijn doen. Ik zit meer aan de waterpijp tijdens kerst. Ja, dat is ook lekker. Ook lekker relaxed. Ja, dan gaan we hier weer naar binnen in de Harborage. Heb je iets moois gekregen? Moet ik even goed nadenken. Ja, ik heb wel leuke dingen gekregen trouwens. Ik heb wat bier gekregen. Maar ook zo'n horen waar je uit kan drinken, zeg maar.
Die heb ik van mijn moeder gekregen, maar die ligt nog bij mijn moeder, anders had ik hem wel even geshowd. Maar ik heb ook nog een, die kan ik wel even showen, van mijn vriendin. Heb ik ook nog een bak, hoe noemen ze dat? Ja, zo'n springvorm gehad. Om lekkere taartjes in te bakken. Ja. Het ziet er niet zo heel bijzonder uit, maar ja, dat is wel lekker. Met anti-aanbaklaag. Zo'n horen gebruik ik ook. Oh, vet. En drinkt het een beetje? En wat heb ik verder gehad? Verder niet veel volgens mij. Zekers. Oeh, nice. Ben benieuwd. Honor and faith to you, my friend. We are nearly ready to depart. My Lord Varen requested that Tharn and Snow Lily join us, for safety's sake. Though I have seen fewer places as tranquil as the Valley of Blades. Mijn familie komt uit Scandinavië. Zo. Dat is niet naast de deur. Wel vet, man. Ga je er ook wel eens naartoe? Kijk, why do we need to go to the Valley of Blades? An old friend Kasura dwells there. Before I was captured, I placed an enchanted ring in her keeping. The ring is a key of sorts. Without it, we will not be able to open the secret chamber where the Amulet of Kings lies hidden. Ja, voor de corona. Mijn oom woont daar nog. Oh, dat is wel echt vet. Ja, het is jammer hè, dat het met corona allemaal zo moeilijk gaat. Maar in ieder geval vet dat je er voor de corona nog bent geweest. Hopelijk kun je snel weer. Als het allemaal een beetje mee zit tenminste. Alleen we hebben wat ze noemen een moderne vikingstijl familie. Oh, dat is wel super vet. Dan heb je zeker ook naar die Vikings-serie op Netflix zitten kijken. Ik moet hem zelf nog kijken hoor, maar ik hoor van iedereen dat hij echt fucking goed is. Nou, dan mag hij eens nog even wat over Kasura vertellen. She was my first mentor and instructor, a true master of blades. She still trains young swordsmen in the valley, though she deems worthy of her instruction. Komt niet door die serie hoor, was al door de jaren heen. Ah, vet. Dat is wel bruut. Ja, ik hou ook wel een beetje van die Viking-stijl. Zoals, ja, Vikings moet ik dan nog wel zien en Assassin's Creed Valhalla moet ik nog steeds spelen, maar... Ik ben de enigste die de serie heeft gezien, 1 seizoen dan. Ah, is toch wel nice. Ik heb hem nog helemaal niet gezien. Maar hij staat wel op mijn verlanglijstje om te kijken. Want ik hoor wel van iedereen dat hij wel echt goed is. En ja. En dat ook best wel overeenkomt met de Viking tijd, zeg maar. Het is moeilijk om het te kopiëren met de hele familie. Ja, zo echt wel. What does she teach? Swordsmanship, but much more than that. Her teachings revolve around a trinity of body, blade, and brilliance. The sword singers of old were said to be masters of all three. Oh, look, there will be time for questions later. Are you ready to depart?
Mijn oom vind ik eigenlijk het meest op een Viking lijken. Vet man, heeft hij dan ook zo'n dikke baard? Die heeft meer het accent en de wapens. De meeste mannen in mijn familie hebben zo'n baard. Wow, dat is wel echt bruut. Ja, ook die wapens, jongen, dat is wel echt gaaf gedaan. Vaak van die dikke bijlen. No, I'm ready. I'll open a portal to hasten your journey. Die heeft hij zeker. Oh, dat is wel echt bruut, hè? Nou, the Valley of Blades. Alleen mijn ouders gingen naar Nederland verhuizen omdat ze niks konden vinden in Scandinavië. Zo. Maar dan denk je wel echt van, wat moeten ze dan in Nederland, joh? Nou, wel mooi natuurlijk dat ze naar Nederland zijn gegaan. Nou, moet ik eens even met die Sai Sahan kletsen. Do you smell the scent of burning embers in the air? Oh, we may be in for a treat if Kasura is teaching the firewalk. Klein landje, weer is erg verschillend. Ja, dat is wel zo. Dat is wel zo. Nederland is wel een kluslandje. Een knuslandje. Which way are we heading? The Abbey is just down the path. We're fortunate that my Lord Varen opened a portal for us. This landslide appears to have blocked the valley's only approach. I cannot say. I've never known these mountains to experience earthquakes. Strange. Gelukkig zijn we niet bij de kleine groep. Nee, beter. Mijn broertje is de kleinste in de familie en die is 1,84, dus je kan je wel wat voorstellen. Zo hé. Dat is dan de kleinste. Fucking hell. Kom ik aan met mijn 1,71. Damn. Ja, moet je nagaan, de kleinste. Jeetje. Een torent de rest helemaal boven me uit. Ik ben bijna de grootste, alleen 10 centimeter kleiner. Wow. Hoe groot is de grootste dan? Ik ben 1,92. Zo de ju. ...2,2 meter. Echt zo'n boom, jongen. Dan moet ik echt zo kijken. Ik krijg een nekhernie. The old Redguard swordsmen shaved their beards. It is tradition for Redguard men to shave their heads, following a time of great trials. I shaved mine long ago, when I failed in the task to restore the lost tradition of the sword singers. Also, long hair gets in the way during battle. Alleen ik groei niet meer, ben al 17. Nee, dat is waar. Dan zit je wel tegen het eindje. Ja. Ik wil misschien dat er nog 1 of 2 centimeter bij komt, maar... Moet je echt geluk hebben. There is an old Redguard proverb.
A man is only as great as the beard that wears him. A full and healthy beard carries with it a sense of great honor and wisdom. Also crumbs. Ik hoop het wel. Ja, inderdaad, het zal wel nice zijn. Couldn't be grabbed in battle. Oh, a few have tried, but a fool and his fingers are quickly parted. The Abbey is just down the path. We're fortunate that my Lord Dit hadden we al gehoord. Let's go. It is strange to return to these mountains. Memories of youth flood my mind. Each one bringing its own sorrow or its own smile. Oh, joy. We've been here less than 5 minutes and Sahan is already getting maudlin and weepy. Shut up, Tharn. Don't let him get to you, Sai. Let him roll his eyes. Maybe he'll find a brain back there. Gusura often said that rudeness is a weak man's imitation of strength. She is wise beyond her years. You will like her, Snow Lily. Alleen met schoenen aan ben ik al wat groter, 1 tot 2 centimeter. Ja, schoenen aan, dat helpt echt, joh. Vooral als je dan ook nog schoenen hebt met van die dikke zolen. The Abbey burns. Quickly, we must find Gusura. So much destruction. What could have done this? I'm afraid I've seen this before. Keep an eye skyward, Titanborn. Die heb ik niet, helaas. What to do? Nee, kun je nagaan. Dan zou het alweer 3 centimeter schelen of zo. Ik wil wel nieuwe schoenen. Fijn, man. Weet je al wat voor hem? The Abbey is reduced to rubble. What will we do now? Elke week komen we wel weer klasgenoten met een kutopmerking over dat ik ze schoon moet maken. Ja, je moet me wat te klagen hebben, hè? Nee, nog niet voor gekeken. Ik had laatst ook de martens gekocht, die zijn wel goed. Die zitten wel echt lekker. There's trouble afoot. Sai Sahan. Intruders. Cultists. They attacked the Abbey. So many of my students have fallen. The Abbey is in ruins, Gusura. How could they? Gigantic beast. Like nothing I've ever seen. Cultists. They're opening rifts to oblivion. Save your strength, Gusura. We will make them pay. I promise you. What do you think? Trap? It's only a trap if you don't know about it. I assume everything is a trap, therefore it's a challenge. Ja, die ken ik. Draag mijn vader ook. Ah, vet. Jij moet ze wel eventjes even inlopen. Maar na 2 of 3 keer dragen, dan zitten ze wel super. Oké, ik moet dus... In the name of Moloch Baal, come forth and destroy his enemies. Sigils destroyen. Nou, kom maar op dan. Zo, die is kapot. Wat wel irritant is dat ik gisteren overvallen was. Meen je? What the fuck? Hoe dan? Heed me, Daedric minions, and obey. Kijk, er komt de volgende lading. Zo, kijk eens wat een schoonheid, hé. Jeetje.
kwamen 5 van die drugsverslaafden op me af. Ze waren bewapend, dus ik deed niks. Nee, inderdaad, dan kun je beter maar niks proberen. Maar meteen met z'n 5, joh. Holy shit. Ik had alleen €5 op, maar dat kon ik wel missen, want ik verdien 415 per maand. Oh ja, dan valt €5 gelukkig nog wel mee, ja. Alleen toen ze weggingen heb ik er een op zijn nek geslagen en weggerend. Geniaal. Zo, dat is een verdiende loon. Hier, flats, hoppakee. Die kun je krijgen, teringhond. Hosts of Oblivion, come forth and feast. Zo. Zo, er komt nog zo'n schoonheid bij kijken. Hoppakee. Helemaal kapot. Ja, kut hè. Die dingen even kapot maken. Hopsakee. Gewoon een volle in zijn nek en dan vallen ze wel en dan komen ze niet achter je aan dat ze slomen zijn. Echt mooi hoor. Maar dat zal ze leren. Sai Sahan and company at last. My pet has been waiting for you. Zo. Kijk eens even. Nou, er komt even deze bij. How many more of your friends must die, Sai Sahan? Where is the amulet of kings? Zerura. Laat niks van me achter. Ik had wel degene met de grootste mond gemapt, dus die was klaar. Hier, meteen de mond gesnoerd. Lekker man. Ja, je moet gewoon met de poten van andermans spullen afblijven. Well fought. Sai Sahan travels with worthy companions. Are you injured? My injuries are not serious. What are a few more scars to an old warrior? Scars have the virtue of reminding us that our past is real. My students and my home have not fared half so well. I'm glad to see you. I'm curious why you are here. We've come for the ring. Is it safe? We did not find the Ring of Stendarr's mercy, but now that the King of Worms knows you are here, it is only a matter of time before he launches another attack. We must collect the ring and leave quickly. Indeed. Atop the eastern stair is the secret entrance to the ancestral crypt. The ring is within. Well, let's go then. Follow me. The hidden entrance will not be obvious. Why would a crypt need a secret entrance? It's a wonder there's an unplundered crypt in all of Skyrim. You Nords could learn a thing or two from the builders of Hammerfell. Perhaps Hammerfell could also teach Nibene the virtue of good manners.
precies, maakt niet uit of het een euro is. Het is toch van iemand anders. Ja, toch? Jeetje, ze hebben alleen geluk dat ze mijn horloge niet hebben gepakt. Anders had mijn vader ze aangevallen met zijn vrienden en dan waren ze al neer. Ja, echt joh. Van zo'n dure spullen moesten ze helemaal vanaf blijven. Hé jongen, vieze grafrakkers. I can feel the presence of my ancestors whenever I come here. I am burdened with a great responsibility to honor their sacrifice and uphold their legacy. Your ancestors are interred here. I, along with some of the most renowned sword singers who ever lived, we must tread carefully and with great respect. Why did Kasura hide the ring here? We both thought it would be well protected in the Valley of Blades. The most gifted young swordsmasters of Hammerfell are invited to train with Kasura. The town was bristling with strength and steel before the Titans showed up. Is vaker gebeurd dat iemand horloge wil pakken. Heeft hij hem meegenomen, had mijn vader hem opgezocht. Ik heb een trekker erin gedaan, dus zo moeilijk was het niet. Lekker, en dat weten ze natuurlijk niet. Zijn ze meteen fucked, jongen. Nice. How did Minimarco find out about this valley? I cannot say. Perhaps someone told him of my past. Perhaps he pried the memory from me during my time in the Halls of Torment. Either way, I am to blame for the valley's destruction. No one I love will be safe until Minimarco has been dealt with. We'll stop Minimarco. And I shall need a proper weapon. Kasura said that my father's greatsword lies with the ring. It seems proper that I should wield it in his honor. Dat weten ze niet, ze weten ook niet hoe hardcore mijn vader is voor zijn spullen. Ja, ik wil net zeggen, die zal wel niet vies zijn van eventjes een stompje geven. Tread lightly. Few living have been permitted to walk among these honored dead. Nou, daar zit allemaal niks bijzonders in. Wel een mooie crypt, hé. Zou ik er willen wonen? Nou, het zal wel stinken. Al die lijken. Nou, ik krijg in ieder geval wel een blueprint. Used to learn recipe. Common wheelbarrow. Die had een baksteen door zijn raam gegooid, een goede mappen gegeven, zo kreeg ik mijn spullen terug. Dat kan ik weer niet intimiderend klinken. Nee, dat moet echt, dan moet je echt liggen of zo inderdaad, ik kan dat ook niet zo. Maar wel mooi dat je vader gewoon een baksteen door zijn raam heeft gegooid ook. Dat is echt wel hardcore, ja. Holy shit. Zo, kijk dan toch eens even. Divad Hunding, son of Frandardo Hunding, Helhanse no Shira, the greatest of the sword saints. The hearth of every household in Hammerfell has a small alcove containing a copy of his father's greatest work, the Book of Circles. Oh, hier is die ring. Ring of Stendarr's Mercy. Seems fitting that the Ring of Stendarr's Mercy lies with my father's greatsword. We will need both for the battles that lay before us. Nice.
This ring bears the sigil of Stendarr, god of righteous might. Als hij niet naar buiten kwam, ging hij naar binnen. Dat was het plan. Geniaal. Ja, met een baksteen door de ruit, dan ligt die optie mooi open. Ik kan die gewoon zo naar binnen wandelen. Hoppakee. En dan meteen een klap zijn smoel geven. By the sword of my father, Nazir at Sai Sahan, I pledge myself to the destruction of Mannimarco and the liberation of Tamriel from the tyranny of the god of schemes, Molad Bal. The ring is yours. Guard it well. I must return to my students to begin the long task of rebuilding. Kasura, will you come with us? Thank you, but I cannot leave the Valley of Blades. I must bury the dead and tend to the wounded. I must return with the ring, but perhaps Sai Sahan and the others can help. I knew you would lead me to the ring eventually. Give it to me. Your presence defiles this place, Mannimarco. Give me the ring, and I might spare your pathetic lives. We struck down your Titan, and we'll strike you down soon enough. Titan's a prelude of what's to come if you continue to defy me. Defy you? Your delusions of godhood are laughable, you ignominious corpse herder. Very well, then. I'll simply take the ring from your corpses. Blasphemy! How dare you raise the honor dead to fight your battle? Zo, ik ben al bijna doodje. Hopsakee. Look out! He's raising lava! The next time you hide something from the most powerful necromancer in all of Tamriel, oh, you shit. might reconsider Oh, man. hiding it in a bloody tomb. Gewoon 2 van die sterke sloepers, hè? Oh, nou nog die.
Lekker. Nog een. Zo die. Hoho. Nog een keer 2. Oh, maar deze zijn niet zo moeilijk. Hoewel. Wat ja. Wacht, kan ik nou helemaal overnieuw beginnen? Oeh, ik ging net zo lekker, hè. Volgens mij moet ik dit hele gevecht gewoon overnieuw doen. Maar komt goed. Oh, we hebben hem. Nice. The ring is ours for the time being. Guard it well. Ik denk niet dat je tegen een grote man gaat die al meer dan de helft van zijn leven heeft getraind, die ook nog zo'n intimiderende stem kan doen. Nee. Nee, dan wil je wel echt meteen in een hoekje gaan zitten huilen volgens mij. I'll guard it with my life. You must return to the harborage and give it to Lord Varen. It will remain safe in his keeping until it is time to travel to Sancretor. Lyris, Abner, and I will remain here to help Kasura bury the dead and tend to the injured. How will I return? Lord Varen has been observing our progress. He will open a portal for you to return. There it is, the top of the stairs. Go, quickly! I'll tell them what happens. Oké, nou kijk, we kunnen in ieder geval zo terug naar de harborage. Maar ik ga weer, het is laat. Ik wil vroeg opstaan morgen. Ja, snap ik. Ik ga ook voor deze quest afmaken en dan ga ik ook stoppen, denk ik. Fijne avondstream nog, zie je bij de volgende. Joe, hey, tot de volgende man. Fijne avond nog en succes morgen. En thanks dat je even bent wezen kijken, hè. Goed oud en nieuw alvast. Bye bye. In my mind's eye, I witnessed your battle with the worm cult and with the undead Ansei abominations. Your mission was successful, was it not? Here is the Ring of Stendarr's mercy. The Abbey of Blades was destroyed. I witnessed the Titan's assault and sensed the deaths of many innocents. It is a great and terrible loss. Sai Sahan and the others will need time to aid Kasura. I will contact you when they return and we will begin the journey to Sancretor. Sword Saint's Joker.
Slight Cliff of Health en een skill point. Complete quest. Hoppa, level up. Level 18 jongens, hartstikke flats. Lekker hoor. Gained 1 skill point. Light armor increased to 22. Bone Tyrant increased to 17. Living Death increased to 17. Boneyard increased to rank 3. And achievement The Valley of Blades. Nice man. Nou, dan gaan we eens even kijken voor de level 18 rewards. Tip: use the housing brochure to obtain a free house. Trophies that can be displayed in your residence can be obtained by defeating dungeon bosses. Nice. Oh ja, dat is die. Lekker man. Dungeon Finder unlock Arx Corinium. Once an Imperial fort is now occupied by denizens of the deep swamp. Even stranger things. Oh, hier kan ik er eentje van kiezen. Ja, wat zullen we doen? Ik vind dit wel leuk, zo'n Imperial Brazier. En we krijgen natuurlijk een attribute point en een skill point. Claim. Ja! Nice. Nou, doen we maar weer wat magica erbij. Commit points. En dan hebben we hier nog weer 2 punten. Alrighty. Increases your magica recovery by 4% for each piece of light armor equipped. Oeh, nou doe die maar dan. Upgrade. Nicey. Dan nog meer. Dismember. While a Grave Lord ability is active, your spell and physical penetration are increased to 750. Hey GP Dutch, thanks voor die follow en cool dat je er bent. Ik speel ook ESO. Nice. En hoe lang speel je het al? Laat ik deze maar doen. Een wat hoger level. Nice. Welk level ben jij? Hey, daar hebben we die kettle weer. Nice man. You're a fan of poetry, aren't you? How's this then? As I was going out one day, my head fell off and rolled away. But when I saw that it was gone, I picked it up and put it on. Rather like that one. Toen het uitkwam heb ik het een jaartje gespeeld en heb het een paar maandjes geleden weer opgepakt. Bij level 750. Zo. Nice. Ik heb het tijdens de beta gespeeld. En toen daarna eigenlijk ook gestopt. En toen ten tijde van Morrowind, ja, heb ik het eigenlijk weer af en aan opgepakt, zeg maar. Mijn hoogste level is nu 180 ergens, volgens mij. Tenminste, met een character ben ik level 180, dat is mijn hoogste. Maar 750, dat is wel echt fucking nice. Ja, als je ziet, tegenwoordig kun je tot level 3600 of zo. Echt niet normaal.
Vestige, meet me at the harborage. We are ready to reclaim the Amulet of Kings. Hupsakee. Ik speel zelf bijna alleen maar duels en ik speel op de PlayStation en PvP. Ja, nice. Dan stijgen die levels ook al best hard. Ik moet zeggen, alleen PvP heb ik nog nooit gedaan. Maar dat is in Zero deel, toch? Do you know how long I've been looking for you? Even kijken of ik nog wat dingen kan deconstructen. Hier niks. Deze kunnen we wel even doen. Hopsakee, Apprentice Deconstructor. Je kan een serial deel of Imperial City, maar je kan ook Battlegrounds doen, dat is wel leuk. Of Duels, dat is gewoon 1 tegen 1. Nou, ik ben wel eens een paar keer uitgedaagd voor Duels, ja, dat is wel lachen, maar ik win eigenlijk nooit. Maar dat komt echt omdat die gastjes van een veel hoger level dan zo'n duel proberen te doen. Ja, daar kun je gewoon niks tegen doen. Do you know how long I've been looking for you? Maar deze kan ik ook wel wegdoen. Oh, je moet nog even wat spullen verkopen trouwens. Ben er weer vandoor, succes met je stream. Ja, thanks GP Dutch, leuk dat je eventjes langskwam. En ja, tot de volgende zou ik zeggen. Een fijne avond nog, hè. Bye bye. Kijk, dan doe ik hier eventjes... Since the war began, the market has never been busy. Eventjes zo'n... Zij is volgens mij wel zo'n trader. I can't believe I missed the whole battle with the daggers. Want... Deze kan ik nog verkopen. Hey. Forgotten Adventures Inferno Staff. Zo'n oud pokkerding. Die. Ah, nice. Oh ja, ik kan trouwens mijn wapen ook nog eens even een keertje enchanten met iets. Ja. Laat ik eerst maar deze doen.
Zo. Where in oblivion did these things come from? Zo, dan gaan we nog eventjes op weg naar de Harborage en dan breid ik er denk ik ook een eind aan. Zo. Nou, dan kan ik hier mooi de volgende keer weer verder gaan. Zo. Nou jongens, dan wil ik jullie in ieder geval hartstikke bedanken voor het kijken. En ja, toch nog eventjes mooi zo'n allerlaatste stream van dit jaar de deur uit gedaan. We hebben eventjes lekker gewoon relaxed Elder Scrolls Online gespeeld. Hartstikke leuk. Toch een paar questen van de hoofdverhaallijn voltooid. Dus dat is ook wel nice. Ik zal hem eventjes zo zetten. Ja. En zo is er eigenlijk alweer een einde aangekomen. Ja, de tijd vliegt altijd met gamen. Moet even kijken wanneer ik weer online ben. Ik denk volgende week maandag weer. Want ja, met oud en nieuw ben ik bij mijn vriendin. Zondagavond kom ik pas terug. Dus dat wordt dan... maandag wordt dan echt de eerstvolgende stream weer. En dan is het even kijken wat we gaan doen. Misschien dat we een start maken met Tomb Raider 2 of... waar nou nog meer? Oh ja, Prince of Persia, The Two Thrones misschien wel. En binnenkort zal ik sowieso ook eventjes een beginnetje maken aan Battlefield 4. Want die heeft eigenlijk lang stilgelegen. Battlefield 3 heb ik dan echt 2 maanden terug of zo al uitgespeeld. Dus eigenlijk verdient hij het om als eerst volgende keer gespeeld te worden. Dus misschien doe ik dat ook wel. Maar goed, dat is even kijken. Ligt er ook een beetje aan waar ik zin in heb. Dus, maar komt goed, ik hou jullie op de hoogte. Sowieso kunnen jullie me volgen via mijn Discord, zeg maar. Op de hoogte blijven van hoe of wat. En gezellig kletsen met elkaar. Mijn social media zoals Facebook en Instagram. Dus dan blijf je eigenlijk altijd wel op de hoogte van wanneer ik weer live ga. En ook zie je dan leuke clipjes af en toe voorbij komen. Clips die ik dan heb gemaakt van mijn streams eigenlijk. Ja, van grappige momenten of in één keer van die bugs of zo. Dat soort dingen.
Ja, en dan zou ik voor nu zeggen, dan wens ik jullie nog een hele fijne avond. En sowieso wens ik jullie ook echt een heel goed uiteinde. Een heel mooi oud en nieuw. Vol gezondheid in 2022 eigenlijk. En dat we nog maar lekker veel mogen streamen. Dus ja, 2022. Het zou leuk zijn als er dan echt heel veel volgers bij komen. En dat we gewoon één grote party met elkaar hebben bij elke stream. Dat is het nu al, maar hoe meer zie, hoe meer vreugde natuurlijk. Ja. Ja, en dan zou ik zeggen, jongens, tot de volgende. Tot maandag, zou ik zeggen. Dus bedankt voor het kijken. Check jullie dan. En doe rustig aan. Bye bye.